Goedenavond, het is zaterdag 22 augustus en dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Het moet dé nieuwe trekpleister worden van Cadzandpad, een 22 meter hoog reuzenrad. Vandaag draaide het voor het eerst. De weersomstandigheden zorgden er alleen voor dat het nog niet meteen druk was. Maar de initiatiefnemer is er hoe dan ook blij mee. Nou, het staat er. Ik kon het eerst nog niet helemaal geloven, maar het is gelukt. Er moet een coronadraaiboek komen, er moet een veiligheidsdraaiboek zijn. Er moet rekening mee gehouden worden dat hij ook op een waterkering staat. Want eigenlijk staat hij buiten dijks, zoals je ziet. Het lijkt heel normaal, maar dat is eigenlijk ook best bijzonder. Het rad moet ervoor zorgen dat er ook dit naseizoen toeristen naar de badplaats blijven komen. Door het coronavirus viel het voorjaar voor ondernemers financieel tegen. Het rad moet dat goed maken. Wat je nu al ziet is dat het heel veel gedeeld wordt op Instagram en op Facebook. En mensen vinden het gewoon leuk dat er wat gebeurt. Ze komen kijken bij de opbouw en straks gaan ze ook allemaal lekker een ritje maken. En het is natuurlijk geen compleet dagje uit, maar we hebben genoeg andere dingen te doen. Wandelen over het strand, eten in een restaurant en dan tot slot nog even het reuzenrad in. Dus op die manier hebben we weer een extra argument om Cadzand te bezoeken, ook dit najaar. Iedere avond is er op het reuzenrad een lichtshow te zien vanaf de Strekdam. Het rad blijft in ieder geval nog tot het begin van het stormseizoen staan. De 72-jarige man uit Serenhoek, die afgelopen dinsdag ernstig gewond raakte bij een fietsongeluk, is in het ziekenhuis alsnog aan zijn verwondingen overleden. De man reed met zijn elektrische fiets over de Julianaweg toen een groep wielrenners hem tegemoet kwam rijden. Toen de groep bijna voorbij was, kwam hij in botsing met een van de laatste wielrenners, een man van 62 uit Capelle. Door de botsing vielen beide hard en raakten buiten bewustzijn. Het politieonderzoek naar het ongeluk loopt nog. Gaat het goed daar? Ja, het gaat prima hoor. Ja. Ziet het er al goed uit dan? Het ziet er zeker goed uit. In Seer Hendriks Kinderen was iedereen vanochtend al vroeg uit de veren. De gevels van basisschool De Poeljeugd kregen een lik verf. Er komen hier prachtige muurschilderingen van Nina Volkhoff en die gaat begin september daarmee beginnen. Dus ja, we willen ruim voor tijd willen we deze muren wit hebben, zodat ze iets moois kan maken. Vele handen maken licht werk, dus hoe meer zielen, hoe meer vreugd, maar ook hoe sneller het werk opschiet. Dus. Ik ben 1,68 meter en er stond een meneer van 2 meter naast me en die was heel vrolijk aan het schilderen. En ik was hier nog maar net 1 minuut en toen ging er een dikke klodder verf viel op mijn gezicht. Vandaar... Ik wil iedereen uitnodigen om in september hier toch eens een keer langs te rijden, want... gaandeweg zie je een aantal mooie schilderingen ontstaan. En dan kan iedereen met eigen ogen zien. Je bent afhankelijk wanneer het voorbij zal zijn. En wanneer is het voorbij? Geen idee. Dus dit is, en in de buitenlucht, met dit stralende weer super. Prachtig. Enthousiaste reacties over het Skaldis Kamermuziekfestival dit weekend in Zeeuws-Vlaanderen dat toch doorgaat, zoals hier in Emmadorp. Ik ben heel blij dat het weer een beetje lijkt op wat vroeger het leven was. Want ik had al 5 jaar kom ik hier achter elkaar. Ik ben goed bevriend met Mathieu en het is altijd heel leuk dat we hier dat festival hebben. En dat leek dus in mei niet door te gaan. En nou ben ik wel heel blij dat het nu wel doorgaat. Geen zomervakantie voor de 17-jarige Ivy Dekker uit Nieuw- en Sint-Joosland. Ze is namelijk iedere dag bezig met het beschilderen van schoenen. Haar bedrijf, dat sinds februari bestaat, loopt als een tierenlier en de bestellingen stromen binnen. Daardoor maakt ze lange werkdagen. Vanaf 's ochtends 8, 9 uur tot 's avonds 7 uur ongeveer. Soms dan eventjes een kleine pauze op een dag en dan weer door. Het begint met een ontwerp op de tablet en daarna komt het tot leven op de schoenen. Haar talent is niet onopgemerkt gebleven. Ik zou bij een winkel kunnen gaan customizen live. En ik had ook een afspraak om op een festival te gaan. Alleen, ja, dat is allemaal gecanceld. Maar dat lijkt me wel leuk om nog te doen, ja. Ivy had plannen om dit jaar te gaan studeren, maar ook die zijn gewijzigd. Ik wilde eigenlijk ICT gaan doen, alleen toen ging dit allemaal zo goed dat ik dacht, ja, ik vind het zonde om dit eigenlijk op te geven. Dus toen dacht ik, nou, dan neem ik even een tussenjaartje en dan kan ik hier gewoon verder aan gaan. En dan kan ik daarna even weer kijken hoe het verder gaat. Eindelijk weer een startnummer opspelden. Dat kunnen de deelnemers van de Hardloop Driedaagse weer doen.
Allemaal verlangden ze weer naar een wedstrijd, maar dat moet voorlopig natuurlijk nog wel onder bepaalde voorwaarden. Een beperkt aantal deelnemers en zoveel mogelijk afstand houden zijn daar voorbeelden van. Al is van dat laatste bij de start van de wedstrijd weinig te merken. Zeker 2 weken terug, hè, toen bij die eerste keer was dat wel even wennen. Maar het went ook wel heel gauw, moet ik zeggen. Want volgens organisator Sven Vermeulen is je tegenstander inhalen gewoon mogelijk in deze tijd. We zijn ook aan het voetballen en dan kan je ook niet een bal afpakken zonder 1,5 meter afstand houden. Dus als je helemaal actief bezig bent, zodra die start is begonnen, ja, dan geldt die regel niet. Wat we wel doen, we zorgen wel dat we bredere paden kiezen, dat mensen elkaar niet hoeven te kruisen. Dus daarin probeer ik zoveel mogelijk te doen dat mensen wel veilig kunnen blijven lopen. Dat ervaren de hardlopers ook zo tijdens de wedstrijd, want over de duinen tussen Vlissingen en Dishoek is er genoeg ruimte. Daarom ook achteraf blije gezichten bij de deelnemers. Normaal heb je natuurlijk volgens mij dit weekend de hardloop 3-daagse, vrijdag, zaterdag, zondag. Maar ja, door corona ging dat niet door. Maar op deze manier hebben ze dat heel leuk opgelost, vind ik. Blij met de organisatie, het was super geregeld en op naar de volgende. We begonnen vandaag met droog weer en de zon was er ook bij. In de loop van de dag echter werd het bewolkt en kregen we te maken met pittige buien. Er was dan ook van strandweer geen sprake meer, want het waaide vanmiddag krachtig tot hard met windkracht 7 in Vlissingen. Vanavond en vannacht wordt het geleidelijk droger met vlak aan zee nog wel een paar buitjes. De temperaturen zakken tot ongeveer 15 graden. Ook morgen hebben we te maken met buien en dan overal weer. Misschien ook wel pittige buien, soms met veel regen of een klap onweer. De temperatuur komt morgen te liggen tussen 20 en 22 graden. En de wind neemt in de loop van de middag af naar matig tot vrij krachtig uit het zuidwesten. Volgende week verloopt wisselvallig en het is ook wat koeler op maandag met 20 graden. En daarna de temperaturen rond de 22 graden. En we houden wisselvallig weer. Bovendien wordt het flink onstuimig. En tot zover. Hierna ben ik bij u terug met Zeeland de Week. Dus graag tot zo en anders nog een fijne avond.